Ik sta op de Lekdijk in Culemborg en ik heb onze nieuwe historische streekatlas bij mij. Paul en ik hebben vorig jaar de historische atlas over de buitengrenzen van Nederland gemaakt. En nu hebben we een nieuwe atlas en die gaat over de streken. De streek waar we hier zijn is de West-Betuwe. Daar kom ik zelf vandaan, daar woont mijn familie. Overigens staat mijn familie nu ook dit filmpje voor mij op te nemen, dat is mooi. We hebben een hele mooie pagina in de atlas aan deze streek gewijd. En ook nog een aparte pagina aan de twee kleine graafschapjes die hier liggen. Dat is het graafschapje Buren, maar ook het graafschap Culemborg. Achter mij zie je de spoorbrug van Culemborg, de Lek. En de Lek is eigenlijk de grens tussen de oude West-Betuwe en het Nederkwartier van Utrecht. Lees het allemaal in onze streekatlas.